Welkom bij deze Facebook live sessie. We zijn iets later, want er ging even met de techniek denk ik wat mis. We hopen dat het nu wel lukt. En ja, ik vind het erg leuk jullie te zien, want ik heb vandaag mijn brief aan alle Nederlanders gestuurd. En wil graag met jullie in gesprek erover. Vandaag op straat moesten we naar de koning, natuurlijk altijd op maandag, met heel veel mensen gesproken. En nou, ik heb zelden gehad dat zoveel mensen echt reageren en zeggen, nou, het raakt een snaar. Ik herken in dingen die je zegt. Het was echt mooi om te zien. Ik ben ook heel benieuwd wat jullie reacties zijn. Dus we gaan kijken of er vragen zo binnenkomen. En ik doe het niet alleen. Ik krijg echt hulp en dat gaat nu beginnen. Dankjewel Mark. Leuk dat je er bent. En ook aan iedereen die kijkt natuurlijk hartstikke welkom. We gaan proberen om zoveel mogelijk vragen te beantwoorden. En de eerste vraag die we vandaag veel hebben gehoord, dat is Mark, wat is nou normaal? Kijk, normaal zijn de dingen die wij in dit land met elkaar gewend zijn. Ik heb het voorbeeld genoemd van het handenschudden. Natuurlijk heel zichtbaar. Er was een geval bij Cubus. Die weigerde een sollicitant. Omdat hij weigerde vrouwen de hand te schudden. En toen heeft het college van de rechten van de mensen gezegd, je moet die man toch aannemen. En ik vond dat tamelijk bizar. Omdat, ja, handschudden is normaal. Ik had vanmorgen een discussie met Edwin Evers op 538. Die zei, ja, maar je kan het ook zien als vrijheid van godsdienst. Ja, kijk, vrijheid van godsdienst, dat is dat je een Koran niet afpakt, dat je de moskeeën niet gaat sluiten, dat je mensen respecteert in hun godsdienst. Maar een handschudden is iets wat we met z'n allen doen. Maar ook op straat, dat je geen rotzooi op straat gooit, dat je niet de halve inventaris van McDonald's uit de auto gooit als je klaar bent met eten. Dat is normaal doen in Nederland. En daar hoort ook bij dat als mensen van buiten komen, dat we duidelijk maken aan mensen van buiten wat ze mogen verwachten, wat voor land we zijn, wat onze waarden zijn en wat onze geschiedenis is. Dankjewel voor je antwoord. Ja, er zijn heel wat mensen die zich afvragen of hun gedrag normaal is. Waaronder Torben, die zegt, ja, ik heb 6 seizoenen Lost gekeken, maar ben 2 afleveringen voor het einde afgehaakt. Nou, dat zijn misschien niet helemaal de dingen waar jij op doet. Dat bedoel ik niet op, want kijk, wat ik zeker niet zeg is, ga gewoon doen. Want dat wordt allemaal saai. Ik hoop dat we land blijven met mensen die met hun talent najagen, die gekke dingen doen, die mooie initiatieven nemen. En met normaal bedoel ik dat je niet leeft op een manier waarbij je ander in de weg zit. Waarbij je er ook een beetje voor de ander bent als het nodig is. En arm om de ander heen slaat. Maar nee, jouw gedrag klinkt mij in ieder geval qua maatschappelijke norm allemaal als normaal. Of je het zelf ook zo vindt, dat is natuurlijk aan jou. Dankjewel voor je antwoord. We gaan naar een vraag van Lieke. En zij zegt, op welke manier wil je de politieke betrokkenheid van jongeren bevorderen? Dat is heel belangrijk, want je ziet dat jongeren wel geïnteresseerd zijn in de politiek, maar dat ze niet altijd gaan stemmen, dat ze nog eens thuis blijven. En wat ik altijd probeer te doen in gesprekken is duidelijk te maken waarom de politiek voor jongeren zo belangrijk is. Want het gaat over of je veilig uit kunt gaan. Het gaat over de kwaliteit van je opleiding, van school. Of er dadelijk een baan is als je klaar bent met werken. En mocht je het geluk hebben dat je oud kan worden, of het dan ook weer een goed pensioen voor je is. Dus dat zijn allemaal dingen waar de politiek invloed op heeft. En daar kun jij als jongeren je ook weer mee bemoeien. Dus ik probeer te zeggen, ja, misschien is het soms een beetje saai. Maar eigenlijk is het dat ook niet, want het gaat echt over je leven. Het gaat over jezelf. Dus ik doe er erg mijn best voor. Maar ik heb jullie wel nodig. Ja, dat is een duidelijk signaal aan iedereen die aan het kijken is. Ja, naast vragen komen er behoorlijk wat opmerkingen binnen. Waaronder van Erik. En hij zegt, wat geweldig dat een minister-president dit zomaar kan zeggen in een land als Nederland. Ja, zeker. Alsjeblieft. We zijn een vrij land. Ik herinner mij dat ik van de zomer bij Zomergasten zat, het mooie VPRO-programma. En toen ging het over het gedrag tegen van Turken in Rotterdam die aan het demonstreren waren. En een klein groepje daarvan maakte een NOS-verslag, geef het werk onmogelijk. En ik zei uit de grond van mijn hart dat mijn eerste reactie was, en ook alleen maar kan zijn volgens mij, toen zij zeiden rot op tegen die journalisten, pleur zelf op. Ja, weet je, dat is ook normaal. Dat we wel gewoon in Nederland duidelijk maken wat we vinden, onze mening geven. Maar wel altijd zorgen dat we leven op een manier waarbij we er ook voor de ander zijn. Niet alleen voor onszelf. Niet alleen de grote dikke ik, maar ook rekening houden met anderen. Ja, dankjewel. Naast positieve reacties komen er ook wat kritische geluiden binnen. Waaronder van Willem. En Willem zegt, je hebt mij bedrogen en ik zal als VVD-stemmer niet meer op je stemmen. Ja, wat vind je daarvan? Ja, dat vind ik heel jammer. Dat heeft er waarschijnlijk mee te maken, daar heb ik het eerder over gehad toen ik me weer kandidaat lijsttrekker stelde, dat het niet gelukt is alle beloftes na te komen die we vorige keer gedaan hebben. Dat is ook een fout geweest. Niet dat ik beloftes doe, want ik doe weer een belofte, namelijk dat ik me heel erg ervoor zal inspannen dat we allemaal het effect gaan merken dat het beter gaat met Nederland. Maar wat ik niet had moeten doen, is ook nog zeggen, dat betekent zoveel lastenverlichting of zus of zo, hele concrete, de hele precieze dingetjes.
dat is gewoon niet goed geweest. En had ik mensen ook moeten meenemen. Dus ik snap best dat dat mensen teleurstelt. Tegelijkertijd, als ik over straat loop, zeggen mensen... Het belangrijkste wat je wilde bereiken, Nederland sterker uit de crisis, dat hebben we met elkaar bereikt. Met 17 miljoen mensen. En daar heeft ook de regering zijn rol in gespeeld. En daar ben ik echt wel trots op dat ons dat met z'n allen gelukt is. Er nu voor zorgen dat we het allemaal beter krijgen. Dat is mooi gezegd. We gaan naar een vraag van Paul. En Paul is ondernemer. En hij zegt, ja, ik ben ondernemer en ik wil dus ook graag vooruit. Maar de wet en regelgeving maakt dat soms wat lastig. Wat gaan we eraan doen? Ja, Paul, dit is natuurlijk een klassiek probleem. Je hebt wel bepaalde regels nodig. Hè. De overheid is ook een soort marktmeester, zoals je die ook op de echte markt hebt. Er is ook iemand die zegt welke kraampjes waar staan en wie waar ze handel kan gaan doen. Dat heb je natuurlijk ook in de hele samenleving een marktmeester nodig. Dus met goede regels, maar niet te veel. Dus ik kan je verzekeren, we hebben de afgelopen jaren met Henk Kamp ontzettend gestreden voor het laten afnemen van het aantal regels. Dat vind ik ook normaal, dat je wel goede regels hebt, maar niet onnodige regels, niet regels die in de weg zitten en die jou het ondernemen onmogelijk maken. Dus daar zal ik mee doorgaan. Dankjewel. En misschien Paul, als je nog een top 3 hebt van regels die je weg wil hebben, stuur ze me. Laat het ons weten, Paul. Dan gaan we daar eens even goed naar kijken. Even zien. Dan gaan we naar de volgende vraag. Dat is eigenlijk een opmerking van Titia. Zij zegt, ik ben heel content hoe jullie ons door de crisis hebben geloodst. Dus ik hoop en ik vertrouw erop dat we op 15 maart weer de grootste partij worden. Met jouw hulp ga ik daar ontzettend mijn best voor doen. Omdat het werk is niet af. We hebben een hele grote stap gezet als land. Maar we moeten er nu voor zorgen dat we ook allemaal merken dat het beter gaat. En op het punt waar mijn brief vandaag aan Nederland over gaat, namelijk, ja, wat voor land willen we zijn? En wat vinden we normaal in de omgang met elkaar? Ook hoe leggen we mensen die van buiten Nederland komen, bijvoorbeeld als vluchteling uit, wat onze waarden zijn, wat wij hier normaal vinden, wat we ook verwachten, wat zij respecteren. Dat is ook een heel groot onderwerp voor de komende jaren. En ik ben zeer gemotiveerd om daar met jou en heel veel andere hulp aan door te knokken. Dankjewel voor je antwoord. Dan gaan we naar een vraag van Ellen. En zij zegt, Mark, hoe ga je ervoor zorgen dat normale Nederlanders het ook beter krijgen en niet alleen Kees H? Ja, dat is voor mij uiteraard heel essentieel. We hebben natuurlijk in de afgelopen jaren enorm moeten bezuinigen om uit de crisis te komen. We moesten ook lasten verzwaren. Het is in 2016 gelukt om de lasten ook weer met 5 miljard te verlichten. Gelukkig, waardoor mensen met een modaal inkomen erop vooruit gingen. Iedereen er wat op vooruit ging, maar zeker ook mensen die werken met een modaal inkomen er echt op vooruit zijn gegaan. Ja, ik hoop dolgraag dat de komende jaren de economie zich zo ontwikkelt dat we dat verder kunnen doen. Dus als we met elkaar erin slagen die economie verder te laten groeien, dan komt er ook de komende jaren weer ruimte voor lastenverlichting. Maar dat zullen we met elkaar moeten zien voor elkaar te krijgen, zodat iedereen ook voelt dat het beter gaat. Dankjewel. We gaan naar een vraag van Joost. En Joost wil graag weten, sluit jij de PVV nou uit bij een volgend kabinet? Ja, Joost. Zowel als partner in de coalitie, maar ook in een gedoogconstructie. Ik sluit niet de kiezers uit, ik zeg dat er echt bij. Ik wil niet meer met de PVV regeren, maar ik sluit niet de kiezers uit. Want dat zou betekenen dat je zegt tegen mensen die zich zorgen maken, met heel erg te respecteren redenen zeggen, ja, wij gaan op die partij stemmen. Daar wil ik heel graag mee in gesprek. Om te laten zien dat de zorgen die ze hebben te respecteren zijn. Dat ik die voor een heel groot deel zelf ook heb. Maar dat de vraag is, hoe ga je daarmee om? Hoe voorkom je dat we blijven hangen bij de PVV in alleen maar de kreten en het lawaai en niet de echte oplossing? Nou, dat komt bij dat de PVV ook een partij is, helaas heb ik gemerkt, die wegloopt en spannend wordt. Dat zagen we in 2012, aan het begin van de crisis. Als het gaat om de economie en alles wat daarmee samenhangt, is het ook gewoon een hele linkse partij. Dat is ook een probleem. Dus ik heb echt gezegd, ook met de hele VVD-top, dat gaat niet gebeuren na 15 maart. We gaan niet meer regeren. Geen PVV voor ons na 15 maart. Dankjewel voor je, ja, ik denk duidelijke antwoord. Maaike, ik hoop dat jij daar ook zo over denkt. We gaan nu naar een vraag van Maaike. Die vraagt zich af, wat ga je na 15 maart anders doen? En wat blijf je na 15 maart hetzelfde doen? Ja, Maaike, kijk, de afgelopen jaren moesten we heel veel achterstallig onderhoud doen. We moesten hele grote hervormingen doorvoeren om Nederland weer uit die crisis te krijgen. Wat je natuurlijk het liefste wilt, is dat je als kabinet steeds de nodige aanpassingen doet, kleinere dingen aanpast die nodig zijn, zodat je niet ineens over zoveel jaar weer hele grote hervormingen hoeft door te voeren. Dus wat we nou de komende jaren moeten doen, en dat is echt anders dan de afgelopen 4-5 jaar, is bouwend op dat herstel, waar nodig doorgaan met aanpassingen, maar niet die hele grote hervormingen, gewoon slim dingen nog beter organiseren.
Dat betekent dat we ook niet meer de zorg hoeven te hebben dat er ineens weer hele grote hervormingen aankomen. Maar dan moeten we wel bereid zijn dat te doen. Moeten we ook bereid zijn als de economie verder verbetert om te kijken of er ruimte komt voor lastenverlichting. Moeten we kijken of we erin slagen om bijvoorbeeld de ouderenzorg, om die verder te verbeteren. Want er zijn ook heel veel mensen die zich grote zorgen maken over die ouderenzorg. En daar heb ik hele duidelijke opvattingen over, met heel veel anderen, hoe we dat kunnen doen. Dus dat is echt iets voor de komende jaren, maar het grote verschil zal zijn, we moesten hele grote hervormingen doen. Er komt nu een periode waarin we er echt een stuk sterker voor staan, maar waarin we wel bereid moeten zijn om waar nodig die aanpassingen te blijven doen. Dankjewel voor je antwoord. Er komen ontzettend veel reacties binnen. Dus we gaan proberen om zoveel mogelijk... En dan ga ik korte antwoorden. Dat blijft voor mij een probleem. Te beantwoorden. Ik ben overcompleet. Sorry. Er komt een vraag binnen van Robert. En Robert die vindt dat we criminelen in Nederland met fluwelen handschoenen aanpakken. Wat zou jij daarin willen veranderen? Ja, Robert. Ik moet zeggen, de afgelopen jaren hebben we de wetgeving heel erg aangescherpt. Hè? Als je bijvoorbeeld geweld gebruikt tegen gezagsdragers, word je de dubbele strafmaat. We hebben de ASO-wet, we hebben de voetbalwet. We kunnen nu mensen... niet alleen gebiedsverboden opleggen, maar ook gebiedsgeboden. Dat zagen we op oudejaarsavond. Konden we mensen waarvan we bang waren dat ze overlast zouden plegen in het asielzoekerscentrum houden, zodat we geen kulse toestanden kregen. Dus ik meen echt dat we de afgelopen tijd de zaak heel erg hebben aangescherpt. En waar dat verder kan, gaan we er ook mee door. Ook blijven ook investeren in de politie, blijven investeren in onze wetgeving. Maar ook als samenleving als geheel zullen we echt het been moeten bijtrekken. Dankjewel voor je antwoord. We gaan naar een vraag van Joost. En ik denk dat Joost ZZP'er is, want hij heeft daar een vraag over. Hij zegt, wat gaat de VVD doen voor het grote aantal ZZP'ers dat in onzekerheid leeft door de wet DBA? Ja, Joost, dat is een belangrijke vraag. We hebben natuurlijk, wat we willen voorkomen zijn gevallen waarin echt overduidelijk misbruik wordt gemaakt van de zelfstandige aftrek. Maar ik ben heel blij, Erik Wiebes, die erover gaat, de staatssecretaris, die heeft ook duidelijk gemaakt dat we nu gewoon in één keer gezegd hebben, de echte precieze invoering van die wet, die stellen we uit. Als er iemand is die in alle opzichten zichtbaar de zaak belazert, ja, dan hou je natuurlijk een probleem. Want wat ik wil is dat mensen die zelfstandig zijn in Nederland, dat die gewoon een goede boterham kunnen verdienen. Mensen die een vaste baan willen, moet ook kunnen. Dus ik wil ook de arbeidsmarkt verder aanpassen de komende jaren. Zodat mensen die ervoor kiezen zelfstandig, mensen die in een vastere baan willen, iedereen maakt er zijn keuzes in, dat er ruimte voor komt. Maar jouw punt is wel gehoord. Dankjewel voor je antwoord, Mark. We gaan naar een vraag van Jeffrey. En hij zegt, waarom vind je dat jij mag bepalen wie normale Nederlanders zijn? En waarom kom je enkel op voor zo'n beperkt deel van de Nederlandse bevolking? Nou ja, ik bepaal dat niet. Volgens mij bepalen we dat met z'n allen. Wat we normaal gedrag vinden, dat voelen we met z'n allen eigenlijk wel aan in een samenleving. Ik kan me net zo ergeren aan iemand die als vluchteling van buiten komt en hier komt voor de vrijheid, maar vervolgens onze vrijheden misbruikt om ons zijn wil op te leggen, als aan een Nederlander die achter in een raadsvergadering waar bezorgde mensen praten over de komst van de AZC de discussie onmogelijk maakt door te gaan schelden en zich op de meest verschrikkelijke manieren uit te drukken wat we voor 2,5 jaar geleden zagen. Ik vind beide eerlijk gezegd verschrikkelijk. En ik denk dat iedereen dat aanvoelt. Dus wat ik vraag nou, is laten we nou met z'n allen elkaar aanspreken op gedrag. Laten we zelf het voorbeeldgedrag laten zien. En natuurlijk, de politiek moet ervoor zorgen dat er goede wetgeving is, dat de politie goed is uitgerust. Maar het overgrote deel van Nederland is van goede wil. Daar ben ik echt van overtuigd. Dankjewel voor je reactie. Ja, sommige mensen zeggen, dit is verkiezingsretoriek. Ga je dit ook waarmaken na de verkiezingen, vragen ze zich af. Nou, het mooie is dat ik dat niet in mijn eentje hoef uit te maken. Dit moeten we met elkaar doen. Natuurlijk, ik moet zorgen, de politiek, voor politie en geld en noem maar op. En dan werken we ook aan een goede wetgeving. Maar mijn stuk vandaag is eigenlijk juist de oproep aan ons allemaal, aan die heel grote, zwijgende, positieve, optimistische meerderheid, die best ook zorgen heeft, maar wel in de kern er alles aan wil doen om dit land verder vooruit te helpen. Om er met elkaar voor te zorgen dat we dit keren. En dat we die kleine minderheid die het af en toe voor ons verpest, dat we die bestrijden en duidelijk maken dat we het niet langer accepteren. Dat zullen we met z'n allen moeten doen. En dat is ook de reactie die ik vandaag terugkrijg van veel mensen, dat dat energie geeft en mensen het ook herkennen. Dankjewel voor je reactie. We gaan naar een vraag van Luciano. Die zegt, kom je wel eens in een probleemwijk? Luciano, jazeker. Ik geef zelf les op een school waar heel veel allochtone kinderen op zitten. En dat is een wijk in Den Haag waar ook problemen zijn. Niet op die school gelukkig, maar wel in die wijk. Dus ja, daar kom ik iedere week. Het zijn verschillende wijken, verschillende locaties van die school. Overigens een van de beste scholen van Nederland weten we inmiddels. Dat is wel erg leuk om te stellen. Het Haagse de Johan de Witt scholengroep.
echt een hele goede school. Maar dat biedt mij dus wel de kans om iedere week steeds in een wijk te kijken waar ik misschien niet iedere dag normaal gesproken zou komen. En dat is belangrijk om te weten wat er speelt. Dankjewel. En dank aan deze vraag voor Luciano. Waarvan u de vraag zal zijn, heeft hij een Italiaanse achtergrond? Maar dat voor misschien nu te ver. Nou, Luciano, je hoort de vraag. We zijn benieuwd naar je antwoord. Dan gaan wij ondertussen door naar een vraag van Fred. En die vraagt zich af, ben je trots op Klaas Dijkhoff als slimste mens van Nederland? Onwaarschijnlijk trots. Eén ding was jammer, dat hij niet wist wie Johan van Onderbarneveld is. Ik ben natuurlijk historicus. Dus dat was even een minpuntje. Maar verder, het is echt ongelooflijk. Wat is die man slim. En hij is ook zo leuk. En ook nog heel bescheiden. Dus ik ben echt trots op om met hem op de lijst voor de volgende verkiezingen te staan. Dat is een mooi compliment aan Klaas. We gaan naar een vraag van Sander. En die zegt, de wereld om ons heen die verandert snel. Kijk naar de Brexit, kijk naar de verkiezing van Trump. Hoe zie jij dat voor Nederland? Ja, er is wel iets aan de hand in de wereld. Inderdaad, de dingen die je noemt, maar ook de spanningen tussen Rusland en Europa, de situatie in Syrië. Dus rondom Nederland, rondom Europa, is het onrustig. En dat betekent dat we er extra voor moeten zorgen dat de Europese Unie wel in ons voordeel werkt. En dat is natuurlijk de markt, maar ook de bescherming die het biedt, doordat je met z'n allen samenwerkt in zo'n Europese Unie. Maar dan moet hij wel de goede dingen doen. Dus ik ben er heel erg tegen om eruit te gaan, want dat zou slecht zijn voor onze banen en slecht zijn voor onze bescherming. Maar we moeten er wel alles aan doen om hem beter te laten functioneren. Ja, en verder met de nieuwe Amerikaanse president, we moeten afwachten hoe het nu gaat lopen. Ik ga niet op iedere tweet nu van hem reageren. Ik ben gewoon heel benieuwd wat hij nu dadelijk in het Witte Huis, in de Oval Office gaat doen. En we zullen proberen om daar hem te beïnvloeden in de goede richting. Bedankt voor je antwoord. We gaan naar een vraag van John. En die zegt, wat vind je van de hoge belastingen die betaald moeten worden bij bijvoorbeeld twee keer modaal? Wordt het tijd om te nivelleren? Om te denivelleren, vraagt hij zich af. Nou, ik ben in ieder geval geen voorstander van nivelleren. Dat mogen duidelijk zijn als VVD'er. Kijk, wat ik zou willen de komende jaren is dat we iedereen die werkt, dat het zou lukken. En dan moeten we echt met z'n allen kijken of we die economische groei kunnen vasthouden. Maar als we die vasthouden, komt er ook steeds meer ruimte de komende jaren voor lastenverlichting. Dus daar wil ik echt op inzetten. En dat kunnen we met z'n allen ook realiseren. En dan wil ik dat vooral aan de werkenden geven. Aan de werkenden in Nederland. Dat mogen voor mij alle werkenden zijn. Want dan is iedereen me even lief. Of je nou heel veel verdient of een klein beetje verdient. Maar iedereen die werkt, die levert een bijdrage aan ons nationaal inkomen. Iedereen die hard gewerkt heeft en nu van een welverdiend pensioen geniet. Gelukkig hebben we ook een land. Als je in de problemen zit, is dat een fatsoenlijke uitkering. Maar ik wil vooral de werkenden de komende jaren kijken wat we kunnen doen. Om daar het een beetje draaglijker te maken qua lastendruk. Dus je bent het in zoverre ook wel met John eens? Ja, zeer met hem eens dat de lasten omlaag zouden moeten. En als die ruimte er is, wil ik het ook dolgraag doen. We hebben het vorig jaar gedaan toen het kon. Maar ik zou gewoon dat even helemaal los van al dat nivelleren en denivelleren. Nou, nivelleren uiteraard niet. Ik zou het vooral willen richten op de werkenden. Volgens mij moeten we daar de hele inzet op leggen. Dankjewel voor je antwoord. We gaan naar een vraag van Hans. En die vraagt zich af, hebben we bij de VVD aandacht voor natuur en milieu? Juist bij de VVD. Maar dan niet op de manier van GroenLinks, dat het niet leuk meer mag zijn en dat je nooit meer iets mag kopen en dat de verwarming een gaatje lager moet. Maar door nou gebruik te maken van die waanzinnige innovatiekracht die in Nederland zit. En al dat ondernemerschap wat probeert om die innovaties naar de markt te brengen. Nederland loopt er voorop als het gaat om water. Te veel, te weinig, als het vervuild is. Wereldwijd helpen we. We lopen voorop op landbouw, op een sustainable manier. Op een manier die ook het milieu juist niet in de weg zit. En zo zijn er zoveel andere onderwerpen. Kijk naar hoe we op dit moment omgaan met de hele energietransitie. Weg van fossiel en toch een goede energievoorziening. Dat kan echt op een innovatieve manier. Daar kan Nederland in voorop lopen. En dat zou ik spannend vinden om daar de komende jaren aan te werken. En daar ook met elkaar meer geld mee te verdienen. Van het milieu gaan we toch weer eventjes naar de PVV. Daar komen toch wel wat vragen over binnen. Waaronder van Karin. En Karin die zegt, er stemmen zoveel mensen op de PVV. Gaan we die mensen dan echt negeren? Nee, juist niet. Kijk, wat ik niet wil is met de PVV regeren. Om de reden, ik noem het te links, ze lopen weg. En daarnaast onze basale vrijheden worden met voeten getreden. Kijk hoe de baas van de PVV reageerde, Geert Wilders, op de onafhankelijke rechters in Nederland. Waarvan hij de onafhankelijkheid ter discussie stelt. Dus dat is een partij. Ik wil daar niet mee regeren na 15 maart, maar ik wil wel juist in gesprek met de PVV-kiezers. Want ik snap dat heel veel PVV-kiezers zich zorgen maken. Dat ze soms ook het gevoel hebben, en dat geldt voor veel meer mensen in Nederland, dat die crisis, het oplossen daarvan, dat het ook wel heel veel heeft gevraagd van ons allemaal. En dat sommige mensen het gevoel hebben, ik heb wel erg de prijs daarvan moeten betalen. Daarom wil ik ook dat we de komende jaren het allemaal gaan ervaren dat het beter gaat. Ik wil dat gesprek aan.
Maar het gaat wel over echte oplossingen, over serieuze zorgen. En juist met alle PVV-kiezers. Er komt ook een vraag binnen van Mo. En hij zegt, wat vind je ervan dat allochtonen die zoveel potentie hebben en de markt omhoog kunnen halen, dat zij nooit de kans krijgen om te werken vanwege hun afkomst. Wat zijn jouw plannen daarvoor? Ja, Mo, dat is verschrikkelijk als je vanwege je voor- of achternaam of allebei gediscrimineerd wordt. Het is het domste wat er bestaat als iemand dat doet. Feit is wel, als je Mo heet, dat je heel vaak langer moet solliciteren voor je de baan van je dromen hebt dan wanneer je Mark of Piet heet. Ook dat is verkeerd, maar het is wel een feit. Tegelijkertijd, Mo, het is ook waar. Als je doorzet, kun je in dat land ook burgemeester van Rotterdam worden, voorzitter van de Tweede Kamer. Dus het is wel een land wat uiteindelijk ook alle kansen biedt. Dus mijn vraag aan jou is, alsjeblieft, geef niet op. Ik zal er van mijn kant maken een deal aan werken dat ik discriminatie bestrijd met al mijn collega's in de politiek, met wetgeving, met handhaving. Maar het kan nooit 100% een garantie zijn dat jij het niet zult meemaken. En aan jou dan de vraag, in ruil ervoor om niet op te geven en door te knokken. En een mooie plek in deze samenleving te veroveren. Want dat is wat we nodig hebben. Mensen die een positieve bijdrage leveren. Dankjewel Mo. Ik hoop dat dit een antwoord is op jouw vraag. Dan gaan wij door naar een vraag van Jasper. En die zegt, hoe kijk jij aan tegen het leenstelsel voor studenten? Ja, weet je, ik denk dat het goed is wat we nu hebben ingevoerd, het studievoorschot. Omdat dat er toch voor zorgt dat er veel meer geld beschikbaar is gekomen voor de kwaliteit van het onderwijs. Het was geen bezuiniging, dat geld is allemaal nu teruggesluist in de kwaliteit van het hoger onderwijs. Er was ook dringend nodig. We hebben hele goede universiteiten. Maar ik vond dat het nog te vaak voortkwam dat de hoorcolleges dominant waren. Dat er te weinig aandacht was voor maatwerk. Dat kan nu wel, daar komt nu geld voor. Waarbij we ervoor zorgen dat ook iedereen kan blijven deelnemen. He, dat inkomen of bezit geen drempel is om uiteindelijk aan de slag te gaan op een universiteit of op een hogeschool. Dus volgens mij hebben we een eerlijk stelsel hier meegemaakt. Dankjewel Jasper, ik hoop dat dit een antwoord is op jouw vraag. Dan gaan we naar een bericht van Herman. En hij zegt ten eerste, Mark, respect dat je middels deze manier in gesprek gaat met de mensen. Dankjewel. En hij vraagt zich af, gaan we dit nog vaker doen? Ja, ik heb het nu een aantal keer gedaan, ik denk een keer, 5, 6. Ik vind het een hele leuke manier om heel snel heel veel mensen te bereiken. Dus ik ga er de komende maanden mee door, ook na de verkiezingen. Steeds als er aanleidingen zijn, vandaag was een mooi moment, mijn brief aan alle Nederlanders. En ik krijg er ook veel vragen op straat, hier van jullie. Dus ik zal er zeker mee doorgaan en dank voor je compliment. Dankjewel Mark. Er komt een opmerking binnen die we de afgelopen paar jaar toch wel vaker hebben gehoord. En dit keer komt die van Ayman. Hij zegt, waar blijft mijn 1000 euro? Ja, Arman, dat is de vraag die eerder kwam over beloftes. Ik heb, toen ik mij opnieuw kandideerde als lijsttrekker, gezegd, ik heb ook echt een fout gemaakt in de campagne van 2012. Daar heb ik sorry voor gezegd. Door zo concreet te zeggen, precies zoveel geld ga je als het aan mij ligt terugkrijgen. Zonder daarbij te zeggen, het hangt ook nog wel af hoe de economie zich ontwikkelt. Dat had ik niet moeten doen. Het belangrijkste dat ik de afgelopen jaren wilde bereiken is Nederland sterker uit de crisis. Nou, dat is gelukkig gelukt. De komende jaren gaan we daarmee door. Wat ik ook mezelf verwijt, ik had mensen moeten meenemen waarom het niet lukte. Want als ik die belofte had willen houden, had ik schade berokkend. Want dat kon eigenlijk niet met die economische crisis. Dus we moesten gewoon andere maatregelen nemen. Maar goed, ik leer ook. En ik zal dus doorgaan met beloven waar ik me voor ga inzetten. Maar zo'n concreet doel, ongeacht hoe het zich verder in de economie ontwikkelt, dat had ik niet moeten doen. Dus Arman, terecht dat je die vraag stelt. Ja, van de vraag over de 1000 euro gaan we naar iemand die wel eens een dagje in jouw schoenen zou willen staan. Dat is Boy. Hij zegt, Mark, zou ik een dag met je mee kunnen lopen? Ik ben benieuwd of je me kan overtuigen om geen D66 te stemmen. Ja, meelopen is lastig, omdat in mijn dagen heel veel afspraken zitten. Ik heb het wel eens bekeken, ook voor scholieren en voor jongeren die het leuk vonden. Omdat heel veel afspraken zo vertrouwd zijn dat ik niet iemand erbij kan zetten, helaas. Dat is nou eenmaal zo. Dus dan zit je een heel groot van de dag zit je koffie of thee te drinken en de krant te lezen. Ook prima. Maar ik zou toch een afspraak met jou willen maken. Dat je dit keer VVD gaat stemmen. Alsjeblieft doe dat. Want we hebben echt iedereen nodig de komende jaren. Alle positieve krachten. We hebben inderdaad, wat ik vandaag ook weer in de krant schreef, een gaaf land. We kunnen met elkaar ontzettend veel bereiken. Maar we hebben echt alle positieve krachten nodig. En ik hoop heel erg dat je mij wil helpen om mijn plan te realiseren. Daar heb ik wel ook de steun voor nodig van kiezers, van jou. Dus ik hoop van harte dat je op mij wil stemmen. Nou, Boy, ik hoop dat je die afspraken ook met Mark zou willen maken. Dan gaan we naar een bericht van Anita. Zij zegt, ik vind bakkie doen van de VVD een ontzettend leuk initiatief.
Ga je ook nog een dagje mee op pad met de Bakkerdoenbus? Ja, ik ben al flink aantal keren mee geweest in Arnhem, in Amersfoort, in Spijkenisse. Nou, wat was het? In Noordwijkerhout, maar daar was het zo slecht weer dat we uiteindelijk met z'n allen een bakkerswinkel zijn binnen gevlucht. En daar met heel veel mensen heb gepraat. Het is heel erg leuk, omdat je, ja, het is... Je weet niet wie er op de bus afkomen. Mensen hebben vragen, soms problemen, opmerkingen, willen gewoon een foto. Dus echt, het geeft heel veel energie. Dus ik ga daar de komende tijd zeker mee door. Nou, dan hopen we... En even voor de mensen die het niet weten, de Bakkerdoenbus is een soort VVD-initiatief waarbij je gratis koffie krijgt en dan lopen de Kamerleden rond en mensen uit het kabinet. En ja, allemaal heel informeel en gezellig. En nou, kom als het erg bij jou in de buurt is. Nou, en wie weet dat je dan zelfs Mark Rutte daar treft. Even kijken, we gaan door naar de volgende vraag en die komt van Ruben. En die zegt, Mark, je werkt zo hard, hoe hou jij je hoofd leeg? Nou ja, Ruben, het is wel hard werken, maar dat geldt voor heel veel mensen in Nederland die hard werken. Ja, ik krijg heel veel energie van wat ik doe. Ik vind het heel eervol dat ik dit mag doen. Dat ik zo Nederland mag helpen uit de crisis te komen. Dat doen we met z'n allen, maar dat ik daar vanuit de politiek sturing aan mag geven. Dat is echt heel eervol, geeft me veel energie. En ik let er een beetje op dat ik niet al te ongezond leven, genoeg slaap, zoals iedereen denkt die hard werkt. Niet te veel drinken. En het tegelijkertijd ook niet te saai maken, want dat klinkt het anders wel. Dus ook gewoon lekker met vrienden afspreken en op vakantie gaan als het kan. Dus een beetje balans zoeken. Zo doe ik het dan. Ik hoop dat jij dat ook zo doet. Nou, ook een tip voor iedereen die inderdaad aan het kijken is. Waar we ook hier en daar wat vragen over binnen zien komen. Natuurlijk vlak voordat we begonnen met deze live-uitzending, was er wat nieuws over minister Van der Steur. Ja. Kun je daar misschien wat over zeggen tegen onze kijkers? Ja, dat heeft te maken met een zaak die een paar jaar geleden speelde. Een hele vervelende kwestie. Dat is wat is gaan heten de bonnetjesaffaire. Er zijn kamerdebatten over geweest. Verschillende rapporten over geschreven door een onderzoekscommissie onder leiding van meneer Oosting. Die zaak zelf is gewoon heel vervelend. Daar hebben we echt een paar hele moeilijke debatten over gehad. En ik baal er ook zelf. Ik heb daar zelf ook lessen uit getrokken, ook nog... Nou, in december 2015 in een Kamerdebat gezegd, heb ik zelf ook echt fouten ingemaakt. Maar goed, het is allemaal op zichzelf behandeld. Het blijft gewoon een hele vervelende kwestie. Nou zou vandaag op zijn gedoken een stuk wat dan nieuw zou zijn. Nou, dat stuk is bekend geweest bij Oosting. Daar heeft hij ook in ieder geval over geschreven. Dus op zich zijn er geen nieuwe dingen naar boven gekomen. Maar goed, we gaan heel goed kijken wat het materiaal precies is. Maar wat wij er nu van kunnen zien... waar de journalist die een boek erover schrijft mee gekomen is dat materiaal wat allemaal mails en stukken die bij Oosting bekend waren en die ook in de Kamerdebatten al zijn besproken. Maar goed, dat is dan over vandaag. Dat doet niks af aan die kwestie die een paar jaar geleden zo groot speelde en die nog steeds natuurlijk een hele vervelende herinnering is voor heel veel mensen. Dankjewel dat je daar toch kort even wat op wilde zeggen. We gaan naar een vraag van Tim en die zegt, vrienden van mij die misschien op Wilders willen stemmen, die zeggen, ach, we hebben toch niks te verliezen. Hij vindt dat bizar, wat vind jij daarvan? Nog één keer, dus die zeggen... De vrienden van Tim, die zeggen tegen hem, joh, we stemmen op Wilders, we hebben toch niks te verliezen. Ja, die redenering snap ik niet. Ik bedoel, je stem uitbrengen, we leven in een democratie. We willen natuurlijk een land waarin we allemaal de kans krijgen om in ons leven vooruit te gaan, er ook iets van te maken. En dan is het zo belangrijk waar je je stem op uitbrengt. En ik hoop van, denk daar ontzettend goed over na. Kijk wat die partijen willen. Ik hoop natuurlijk heel erg dat veel mensen VVD zullen stemmen. Zodat ik mijn plan voor Nederland voor de komende jaren kan realiseren. En wat ik vandaag in de krant schreef over wat voor land willen we zijn. Hoe gaan we hier met elkaar om? Dus het is echt heel wezenlijk verkiezingen. Het is niet zomaar iets. En er zijn heel veel landen in de wereld waar geen democratie is. Dus ik zou iedereen willen oproepen, neem je tijd, verdiep je, kijk op wie je gaat stemmen. En ja, ik hoop natuurlijk heel erg dat veel mensen dan bij de VVD uitkomen. Dat is een mooie wens, denk ik. We gaan toch weer eventjes terug naar je brief van vanochtend over het normaal doen. Ja. Daar komt onder andere van Bianca een vraag over. Bianca, ja. Ze zegt, waar leg je de grens met is dit normaal in een land met zoveel verschil in geloven en gebruiken? Nee, kijk, volgens mij voelt iedereen dat helemaal aan. En ik heb dat voorbeeld genoemd van die handschudden, maar ook met hele praktische dingen die er op straat gebeuren. Laat ik nog één voorbeeld noemen, toch even een oudjaarsavond. Dat heel veel mensen die als politie of brandweer of ambulancepersoneel op straat waren, te maken kregen met jongeren die vuurwerk naar ze gooiden, terwijl ze hun vak aan het uitoefenen waren, voor ons allemaal bezig waren om die avond een goede baan te leiden.
En dan zie je vervolgens dat er discussie ontstaat. Als er dan veel geweld tegen gezagsdragers is, dan moet de politie meer geld krijgen, meer bevoegdheden. Prima, als dat nodig is, gaan we dat natuurlijk altijd doen. Daar zullen we altijd goed naar kijken. Maar wat ik op een gegeven moment na een tijdje wel vreemd vond, is dat er geen discussie was. Hoe kan het nou toch dat blijkbaar dit gebeurt? Dat mensen in het land dit doen en dat er dan geen ouders zijn die corrigeren. Dat er geen vrienden zijn die zeggen, hé, dat moet je niet doen. Dat er in Den Haag 4 jongens een container in brand steken en 4 politieagenten een container brand staan te blussen en 25 jongens die politiemensen in elkaar slaan. Natuurlijk kun je naar de politiek kijken en zeggen, zorg dat de politie meer bevoegdheden of geld heeft. Als dat nodig is, we steken er al heel veel extra geld in hoor nu. Maar als het moet, kijken we ernaar. Maar ik wil ook gewoon wel de discussie hebben. Hoe gaan we dit corrigeren? En volgens mij hoef je met niemand een discussie te hebben wat dan normaal is. Weet iedereen dat je met je handen afblijft van mensen die voor ons allemaal in het veld verschijnen. Dus dat zijn van die voorbeelden. Dus ik kan dat ook niet precies knippen. Maar eigenlijk merk je toch wel in die honderden jaren dat we deze samenleving hebben opgebouwd, dat je het heel snel eens bent over wat normaal en niet normaal is. Dankjewel. Tabitha heeft daar toch wel een vraag over. Zij zegt, moeten Nederlanders die zich misdragen dan ook vertrekken? Ja, ze moeten niet vertrekken. Wat ik in mijn brief schrijf is, als het je hier niet bevalt, ga dan weg. Ik zeg niet ga weg, maar er zijn mensen blijkbaar die hier zo'n pesthekel aan het land hebben. Dat kunnen mensen zijn die hier naartoe zijn gekomen. En zeggen, ja, ik accepteer niet dat homo's hand in hand over straat lopen of dat vrouwen en mannen gelijk zijn. Nou, dan heb je een keuze om weg te gaan. Maar anders moet je je wel aanpassen. Maar hetzelfde geldt natuurlijk voor Nederlanders die hier al 10 generaties wonen en zeggen, ja, we hebben alles afwegend, vinden we het eigenlijk verschrikkelijk hier. Ja, weet je, in plaats van dan anderen in de weg te gaan zitten, kun je ook zelf weggaan. Dus dat beperkt zich niet tot mensen die van buiten komen. Dat geldt voor mij voor iedereen, maar het is geen oproep. Het is wel een constatering dat jij die keuze hebt. Iedereen heeft die keuze om te beslissen of die wil blijven of niet. En ik hoop natuurlijk dat mensen blijven en een positieve bijdrage leveren. En nogmaals, dat betekent niet dat je geen gekke dingen mag doen. Ik hoop dat heel veel mensen gekke dingen doen. Maar doe het op een manier dat je niet anderen in de weg zit. Dankjewel voor je antwoord. Tabitha, ik hoop dat daarmee jouw vraag ook is beantwoord. We horen het graag. Dan gaan wij naar een vraag van Jasper. En dat is, beste Mark, wat was de reden dat je in de politiek bent gegaan? En hoe heb je dat aangepakt? Ben je bijvoorbeeld eerst bij een jeugdpartij gegaan? Jasper, ja, ik was toen ik aan het eind van de middelbare school zat en ging studeren, heel erg geïnteresseerd in politiek. Dat was een tijd, begin jaren 80, dat het ook heel spannend was in Den Haag. Daarna is er een wat saaiere tijd gekomen, vond ik zelf. Maar dat was toen een hele spannende tijd. Met mensen als nou, misschien Kezenhof van TV, Hans Wiegel, Dries van Acht, Joop den Uyl. Natuurlijk voor de meeste echt zware historie. Maar ik vond het heel spannend. En het land stond er slecht voor. We hadden hele hoge werkloosheid, hoge tekorten. Het ging echt heel slecht met Nederland. We stonden er heel slecht voor toen. En ik ben toen de JOVD ingegaan. Dus de Liberale Jonge Organisatie. Die ook... de VVD is verbonden, maar wel echt onafhankelijk is. En toen ik de kans kreeg in 2002 om staatssecretaris te worden, dacht ik, ja, weet je, als je zoals ik je aan zoveel dingen ergert. Ik zeg wel eens, als ik dit niet zou doen, dan zou ik boze brieven aan de Telegraaf schrijven. Nou, ik kreeg nu de kans om, in plaats van boze brieven te sturen aan een krant, zelf iets te doen met mijn opvattingen, met mijn irritaties over deze samenleving. En dat ben ik ook gaan doen. Die kans heb ik gekregen. Dank je. En dat is een waanzinnige eer. En ik lees nu de brieven. Over mij. Zou je bijvoorbeeld Jasper, zou je het hem aanraden? Ja, Jasper, weet je, dan is het wel, als jij echt iets vindt, hè, dus belangrijk is wel als je in de politiek gaat, moet je. Kijk, ik erger me dus aan heel veel dingen. En dat kon ik nu omzetten in positieve energie. Misschien heb jij niet dat je ergert, maar dat je wel dingen wil veranderen. Dat helpt dan wel. Je moet wel iets vinden. Want als het alleen maar het debatteren is om het debatteren, dan zou ik zeggen, doe het niet. Maar als je zegt, joh, ik wil dingen veranderen in Nederland, ik wil me ervoor inzetten. Ja, dan is de politiek echt een heel mooi vak. En dan zijn politieke jonge organisaties. En ik zou dan ja, toch in het bijzonder de JOVD willen aanbevelen. Zijn een geweldige plek om daar te beginnen. Nou, dankjewel. Dat zijn mooie tips. Er komt een vraag binnen van Hamid. En hij zegt, beste premier, wat vind je van moslims die wel denken aan hun toekomst en gewoon zich aanpassen aan de wet en een steentje bijdragen aan de maatschappij? Ja, fantastisch. Weet je, ik ben geloof en zo, wij zijn een liberale samenleving. Dus of je nou moslim bent, of agnost, of christen, of jood, of wat je ook bent, of boeddhist. Weet je, dat is mooi voor Nederland, dat mag allemaal. We mogen ons geloof hebben, we mogen onze opvattingen hebben, we mogen heel erg van mening verschillen. Hele zware debatten voeren. Alleen, wat je wilt in een land, is dat je uiteindelijk een gemeenschappelijkheid hebt. En die gemeenschappelijkheid is dat je met z'n allen vooruit wil. Dat je met z'n allen de schouders onder zet. Dat het normaal is dat je, als je kunt werken, niet een uitkering aanvraagt. Dat als je ziet dat in je omgeving iemand het zwaar heeft, dat je even een hand uitsteekt. We zijn kampioen vrijwilligerswerk in Nederland. Ik geloof met Denemarken staan we op de eerste plaats.
Dat als jij denkt, nou ik ga... Neem nou even iets wat er in Nederland zich ontwikkeld heeft de afgelopen jaren, waar we nummer 1 in de wereld mee zijn, met DJ's. Dat een aantal jaar geleden er een paar jongens waren die zeiden, dit gaan we doen. En nu zijn we nummer 1 in de wereld. Een aantal jaar geleden zijn er een paar mannen en vrouwen, we gaan die energieverandering tot stand brengen. En dat gaat nu ineens razend goed. Hey, dus dat je dat soort positieve krachten hebt, dus fantastisch. Dankjewel voor je reactie. We gaan naar een vraag van Mark. En hij zegt... Mooie naam. Mooie naam. Heel herkenbaar voor jou. Ja, maar Mark die maakt zich druk over iets waar jij je denk ik ook wel druk over maakt. Dat is het geweld tegen hulpverleners. Gaan we daar zwaarder op straffen? Ja, dat doen we al. We hebben al dubbele straffen. Dubbele strafmaat. Maar net wat ik zei over oudejaarsavond. Daarmee red je het niet. Je zult uiteindelijk, behalve dat de straffen zwaar moeten zijn. Dat de politie de bevoegdheden heeft. Dat ze er zijn, et cetera. Zich gesteund weten door ons allemaal. Is het ook van belang dat als het gebeurt, dat we ook elkaar corrigeren. En al die jongens die dat deden op oudejaarsavond, die hebben ook ouders, die hebben vrienden, die hebben omgeving, familie. En een van de redenen ook om die brief te sturen vandaag, dit zit al lang in mij, dit onderwerp. Van hoe gaan we hier met elkaar om in dit land, wat voor land willen we zijn? Anderhalf jaar geleden nog, mijn dikke X-speech. Dat het in het land niet alleen over jezelf gaat, maar ook wat doe je voor een ander. Niet alleen over geld, maar ook over waarde in de samenleving. Maar... voor mij was een directe aanleiding voor deze brief aan alle Nederlanders eigenlijk dat geweld op je oudejaarsavond, maar ook de reactie erop. Dat kan niet alleen zijn wat doet de overheid, wat doet de politiek, maar ook wat doen wij als samenleving. Dat moet ook onderdeel van het antwoord zijn en dat kunnen we ook met z'n allen, als we onze verantwoordelijkheid nemen. Als we dan nog even naar je brief kijken van vanochtend, dan komt daar een vraag over binnen van Roger. En hij zegt, heer Rutte, waarom de stoere taal in je brief? Is dit iets wat bij jou past of denk je dat Nederland dit nodig heeft? Nou, volgens mij, ja, het is een brief die ik uit de grond van mijn hart heb geschreven. Dus ik weet niet precies waar die brief wel of niet stoer was, zoals jij het zei. Het was in ieder geval bedoeld als een cri de cœur, als een hartkreet. Dit vind ik. Dit is waarom ik ook deze verkiezingen zo belangrijk vind. Omdat het echt ook bij verkiezingen gaat over een moment waarop we als land onszelf in de spiegel aankijken en een besluit nemen. Hoe gaan we verder als samenleving? Wat voor land willen we zijn? Wat voor land gaan we bouwen? En natuurlijk, dat gaat over economie en banen. En dat gaat over pensioenen, et cetera. Maar het gaat ook heel wezenlijk over dit onderwerp. Namelijk, hoe gaan we hier met elkaar om? Hoe verhouden we ons hier, hè, achter mij, hier op plein in Den Haag op straat? En hoe spreek ik elkaar aan op gedrag? Hoe kun je ook zelf het voorbeeld geven? Dus het is uit het hart. En niet bedoeld om een bepaalde snaar te raken in de zin van een bepaalde toon. Maar gewoon wat ik vind. En ja, er zullen wat mensen mee eens zijn en niet eens zijn, maar... Ik merkte op straat vandaag dat de reacties overwegend heel bijzonder positief waren. Erg leuk om mee te maken. Ja, misschien kun je wat vertellen over de mensen die je hebt gesproken. Want Martin zegt bijvoorbeeld, Mark gaat alleen in gesprek met mensen die hem wel gezind zijn. Nou, Martin, had ik die keus maar. Dat gaat zo niet. Hè? Als ik over straat loop, dan spreekt iedereen me aan. En dat zijn ook vaak mensen die het niet met me eens zijn. Dat zijn eigenlijk nog vaak de leukste gesprekken. Nou, vandaag had ik dan het geluk dat deze brief goed valt. Hè? Dat heel veel mensen zeggen, ja, het raakt de snaar, ik herken dit. Maar het komt er ook wel eens voor dat we maatregelen moeten nemen die mensen niet plezierig vinden, waar ze kritiek op hebben. En dan heb je ook mooie gesprekken. Dan probeer ik toe te lichten waarom we doen wat we doen, goed te luisteren of mensen ideeën hebben hoe we het beter kunnen doen. We zullen het niet altijd eens worden, maar dat vind ik echt mooi van Nederland. Ik ben ook niet de minister-president of meneer Rutte, mensen spreken me gewoon aan met Mark en hey, kom eens even overleggen. En als het maar enigszins kan, doe ik het. Ik vraag wel mensen vaak om mee te lopen als ik ergens naartoe op weg ben. Want anders kom ik te laat. Maar dan lopen mensen een eind mee en dan praat je onderweg. Marjolein die zou graag liever wat meer vrouwelijke rolmodellen zien in Nederland. Hoe zou je daaraan willen bijdragen? Maar ja, ik weet niet of ze nu heel boos worden als ik ze zo benoem. Maar ik vind dat wij in de VVD wel een paar hele, trouwens in de politiek überhaupt, hele goede vrouwen hebben. Die echt, ik ben heel trots. Vanmorgen was ze nog op televisie op Janine Hennis, de minister van Defensie. Nummer 2 op de VVD-lijst. Edith Schippers heeft natuurlijk de afgelopen jaren misschien wel de moeilijkste klus die het kabinet moest klaren. Namelijk, we hebben zo'n beetje de beste gezondheidszorg van de wereld. We zijn nummer 1 of 2 in alle wereldwijde lijstjes. Maar de kosten die stegen zo snel dat het uiteindelijk andere uitgaven voor onderwijs, voor veiligheid, voor noem maar op in de weg ging zitten. Zijn ze erin geslaagd die kostenstijging onder controle te krijgen, terwijl we die hele hoge kwaliteit met elkaar nog steeds hebben. En natuurlijk, er zijn nog steeds problemen op te lossen in de zorg, dat weet ik ook. Ja, dat zijn in ieder geval vrouwen waar ik van denk, ja, ik ben er trots op in een partij te zitten. Melanie Schultz, die over de wegen gaat, noem maar op. En zo zijn de politiek nog wel meer. En ook in de samenleving. We hebben natuurlijk vrouwen die gewoon op een ongelofelijke manier de toon zetten. In die zin
is het echt gelijkheid. Dankjewel. Gelijkwaardigheid. Er komt ook een vraag binnen van Mark, want je had het er net al eventjes over, het plein in Den Haag. Mark die vraagt, waar zitten jullie? We zitten bij Lude, dus als je vanaf uit de Tweede Kamer uitkomt naar rechts. We zijn eigenlijk hiernaast het ministerie van Defensie van de net genoemde Eugenie Hennis. En het is een heel leuk tentje. Hier werkt de dochter van de Haagse nachtburgemeester, René Bom. Ik heb net even gesproken weer. Het is een leuke plek. Ik kom hier vaak, maar ik kom eigenlijk veel vaker, moet ik eerlijk toegeven, iets verderop op de Grote Markt. En dat is om een hele simpele reden, omdat daar wat minder politici komen. Je daar weer, laten we zeggen, gesprekken hebt met mensen uit de hele samenleving. En hier toch heel veel politici en journalisten vaak op plein zijn. Maar ik vind het ook wel een hele leuke plek, zeker in de zomer als je hier buiten kan zitten. Dan komt er een vraag binnen van Monique. En zij zegt, beste Mark, je brief gaat vooral over hoe we met elkaar omgaan in Nederland. Vind je dat er een steeds belangrijke rol voor het onderwijs is weggelegd? En moeten we daar dan in investeren? Absoluut. Ik bedoel, dat zeggen we ook in ons verkiezingsprogramma. Het onderwijs speelt een hele grote rol in het overdragen van waarden, van normen en samenleving. Hoe we hier met elkaar omgaan, dat is absoluut waar. Maar ook thuis, ook je opvoeding. Ook hoe we elkaar aanspreken iedere dag in het intermenselijk verkeer. En natuurlijk wat de overheid kan doen om ervoor te zorgen dat de hulpdiensten die voor ons allemaal in het veld verschijnen, zoals de politie, dat die de goede bevoegdheden hebben. Daar werken gewoon ontzettend goede mensen. Prachtige politie in Nederland, maar ook brandweerlieden, ambulancepersoneel. Dus dat is een rol van de overheid. Maar ik zie juist die samenwerking, juist die wederkerigheid. En dat je ook van mensen die van buiten komen duidelijk maakt in wat voor land ze gaan integreren, wie wij zijn. En ze hoeven niet te assimileren, ze hoeven niet, laten we zeggen, ook ineens boerenkool te gaan eten. En ze mogen ook nog fijn vinden als de voetbalclub in hun thuisstad wint. Maar dat ze wel snappen wat onze waarden zijn, die ook respecteren en aanvaarden. En op die manier een mooie bijdrage aan deze samenleving gaan leveren. Maar dan moeten wij ook duidelijk zijn. Annelies, zij vindt dat jouw brief wat te laat is gekomen. Ze zegt, te laat. Volgens mij heb je al zoveel jaar de kans gehad en niet genomen. Waarom moeten we het nu nog geloven? Annelies was dit, hè? Ja. Annelies, oprecht kan ik je alleen maar zeggen. Ik ben met dit onderwerp al heel lang bezig. Dit komt niet nieuw. Hè? Dus ik heb, ik noem dat het voorbeeld van een tijd geleden mijn dikke X-speech, die toen heel veel publiciteit haalde, waarin ik bijvoorbeeld bankiers aansprak die zeiden, ja, we verdienen te weinig, we gaan naar Londen. Dat ik zei, nou, toedeledokie, ga dan. En überhaupt, mijn keerde tegen mensen die als een soort blob, als een groot dikke ik in deze samenleving, bijvoorbeeld zich onacceptabel gedragen in ziekenhuizen tegenover artsen en verpleegkundigen. Of die op scholen bij hun kinderen altijd maar partij kiezen voor het kind en niet voor de leraar. Als de leraar zegt, je kind heeft zich gewoon misdragen. Nou, van die ouders die naar school rennen en meteen die leraar gaan uitschelden, want Pietje is briljant en gedraagt zich altijd perfect. Ik zou zeggen, kies nou eens voor de leraar. Misschien heeft hij wel gelijk. Dus dat onderwerp, en daarna heb ik het gehad over het feit dat op een gegeven moment voetbalclubs zei, we zouden eigenlijk geen Marokkanen meer, Marokkaanse jongetjes willen laten voetballen. Dat ik zei, joh, zo kun je toch geen samenleving bouwen? En dan zie je zo'n klein ventje aankomen dribbelen met een voetbal en dan mag hij er niet op. En tot en met oudejaarsavond. Dus ik ben met het onderwerp echt al jaren bezig. Dus in die trend past ook mijn brief nu aan alle Nederlanders. Om te zeggen, laten we met elkaar ervoor zorgen dat we dit onder controle krijgen. En we zijn het meer. De overgrote meerderheid die wil het goede. En die heeft ook de goede energie. Ja, los van of mensen het wel of niet met je eens zijn, vraagt Inge zich vooral af. Beste Mark, waarom zei je dit allemaal niet eerder? Nee, maar Inge, dat is eigenlijk mijn vorige antwoord. Hè. Dus ik ben hier eigenlijk al een paar jaar heel intensief mee bezig. Omdat voor mij politiek is natuurlijk te verzorgen dat er de goede wetten zijn, dat onze economie goed loopt, dat het veilig is, dat rechters weten hoe ze de rechtspraak moeten toepassen op basis van goede wetgeving, dat er goed onderwijs is, dat moet de politiek doen. Maar als minister-president, als politicus, maar zeker in mijn baan, moet je ook normeren, moet je ook zeggen wat is normaal, wat is niet normaal, wat verwachten we van mensen en ja, dat vind ik een heel belangrijk onderwerp. Dus daar ben ik echt al heel, heel lang mee bezig. En ik heb vandaag deze brief gestuurd. Omdat ik gewoon ook, ik noemde dat net door oudejaarsavond eigenlijk, dacht, ja jongens, we moeten hier echt een volgende zware impuls aan geven. Anders blijft het hangen in wat doet de overheid. Maar wat kunnen we met elkaar doen? Met z'n allen als samenleving. Monique, die wil graag van jou weten, waarom is er geen goede regeling voor de oudere werkloze die graag wil werken? Ze doet nu vrijwilligerswerk, maar ze wil liever een betaalde baan. Ja, dit is natuurlijk een klassiek probleem. Mensen boven de 50, boven de 55 die hun baan verliezen en aan de slag willen. En dolgraag eigenlijk weer willen werken. De warmte van een baan en niet de kilte van een uitkering zoals ooit Frits Bolkestein zei. Dus ik sta achter je. Het is niet altijd makkelijk.
Nou, we hebben natuurlijk allerlei regelingen in Nederland om mensen die iets ouder zijn en aan de slag willen, aan de slag te helpen. We hebben ook allerlei actieplannen, et cetera, daarvoor. Maar het allerbeste wat je kunt doen, ook mensen van boven de 50 en 55 aan de slag te krijgen, is ervoor zorgen dat de economie groeit. En wat je nu wel ziet, en dat is dan wel positief. Nu de werkloosheid in 2016 het snelst is gedaald in de afgelopen 10 jaar, zien we nu dat ook de jeugdwerkloosheid snel daalt. Dat mensen boven de 50 nog steeds lastig is om aan de slag te komen. Maar dat het nu wel veel meer gebeurt dan, laten we zeggen, 2-3 jaar geleden. Dus naast een aantal specifieke gerichte dingen moet je er vooral voor zorgen met z'n allen dat die economie goed blijft draaien. En we zijn nu een van de snelst groeiende economieën van Europa na Roemenië en Spanje. Dus dat zal de komende tijd verder verbeteren. Ja, er zijn ook aardig wat mensen die het met je eens zijn. En dat is onder andere Farouk. En hij zegt, het is nooit te laat om elkaar aan te spreken voor een beter Nederland. Well done. Dank, Farouk. En dan gaan we naar een vraag van Jamie. En die is benieuwd, denk je dat we de verkiezingen gaan winnen? Jamie, ik vind het heel moeilijk om dat te voorspellen. Ik kan alleen maar zeggen dat, ik ben nu 6,5 jaar, of nou, ruim 6 jaar minister-president. Ik ben niet klaar. We hebben een hele grote stap gezet nu we uit de crisis komen. Maar we moeten er nu voor zorgen dat heel Nederland dat ook gaat ervaren. Dat de mensen die het gevoel hadden, wij hebben wel heel erg de prijs voor de crisis betaald. Is die politiek er wel voor mij? Ik wil laten zien dat ik er juist ook voor deze mensen ben en daar juist voor wil knokken. En natuurlijk voor die mensen die positief zijn en vooruit willen, maar zich ook zorgen maken over dingen. Dus ik ben niet klaar. Ik ga heel gemotiveerd die campagne in. Maar uiteindelijk is het aan de kiezer. Dus op 15 maart om 9 uur 's avonds krijg je de eerste peilingen over de uitslag. Dan hebben ze bij de stembureaus gepeld. Dan gaan we dat zien. Ik ga nu met de pet in de hand naar de kiezer en vraag respectvol om vertrouwen. En met al mijn collega's van de VVD. Ik kan maar één ding zeggen. Als we dat vertrouwen krijgen, dan gaan we keihard werken de komende jaren om die volgende stap te zetten. En de energie is groter dan nooit. Dat is goed om te horen. Zeker met het zicht op de tijd gaan we toch een beetje richting een afronding. Dus we doen nog 1 of 2 vragen. Dus ja, voor de mensen die kijken, heb je nog een prangende vraag voor Mark? Stel hem snel. Dan gaan we nu naar een opmerking van René. Die zegt, jullie pakken alleen de voorgekoude vragen. Nou René, ik kan je vertellen, dat is niet zo. Dan gaan we meteen naar de Ik heb ook al moeilijke vragen over, nou, over vandaag, van de steur, over de 1000 euro, over allerlei dingen ook beantwoord. Volgens mij proberen we toch, hè? Dat doen we steeds. Niet alleen maar de vragen die helpen te beantwoorden. Nou, je ziet aan de verbaasde reactie van Mark dat het inderdaad niet waar is dat we voorgekookte vragen hebben. We gaan nu wel naar een vraag van Mak. Die zegt, de werkloosheid daalt, maar groeien de vaste contracten dan ook? Nou, te weinig. Dat is echt wel een probleem. Kijk, mensen bepalen het eigenlijk zelf of ze als ZZP'er of als ondernemer met personeel of als in loondienst willen werken. En ik wil graag een arbeidsmarkt die werkt voor iedereen. Dus als jij een vaste baan wil, dat het ook kan. En je ziet nu toch te vaak nog dat werkgevers daar heel terughoudend in zijn. Dus we hebben daar stappen in gezet. Maar we zullen ook na de verkiezingen echt weer een volgende stap moeten zetten. Om die arbeidsmarkt zo te laten draaien dat ook daadwerkelijk iemand die wel in vaste dienst wil, ook die kans heeft. Voor mij geldt, de politiek gaat er niet over. Jij maakt die keuze. Vaste dienst, ZZP'er, eigen bedrijf. En dat moet allemaal niet in de weg worden gezeten. Dus we hebben wel goede dingen gedaan de afgelopen jaar. Maar op dit punt zullen we echt de komende kabinetsperiode nog een grote stap moeten zetten. Dan gaan we naar de laatste vraag van vanavond. En die komt van Miranda. Miranda. En zij zegt, beste Mark, waarom worden er tijdens de verkiezingen allerlei beloftes gedaan, maar zodra de verkiezingen achter de rug zijn, gaat een groot gedeelte in de prullenbak? Ja, op zich is dat wel inderdaad een klassiek probleem van verkiezingen. In ieder geval, ik heb een les getrokken uit de verkiezingen van 2012. We hebben het er net over gehad. Ik zal altijd blijven beloven waar mijn energie op gericht zal zijn, wat ik met Nederland wil de komende tijd en waar ik alles op zal richten. Maar wat echt wel mijn les is, dat je niet moet zeggen, dat betekent precies zoveel euro lastenverlichting. Of dat soort hele concrete beloftes die geen rekening houden met misschien hoe de omstandigheden veranderen. Zodat je het niet kan waarmaken. En als je het wel wil waarmaken, dat je dat dan doet ten koste, juist in dit geval, van economisch herstel, waarbij er gewoon geen ruimte was voor die lastenverlichting op dat moment. Dus wat dat betreft kan ik alleen maar zeggen wat ik daarvoor les uit trek. En dat ik heel oprecht de komende jaren zal knokken voor dat Nederland wat ik voor ogen heb. En waarover ik ook vandaag met jullie in gesprek ben geweest. Nou, in plaats van een laatste vraag sluiten we af met een laatste opmerking. En die komt van Jilles. En die zegt, jammer dat het nu al klaar is, zeg. Leuk initiatief. Nou, zullen we nog 1 vraag doen dan? Nog 1 vraag als uitsmijter. Nou, dan moeten we. En wie nog niet genoeg heeft, kan mij vanavond nog bij RTL Late Night zien. Om 10:30. Ja, dan kan ik niet in gesprek gaan. We gaan nog even door. Even zien.
Nou, dan komt de laatste vraag, die komt van LJ Jabri, dus aan jou de eer. En die zegt, wat ga je doen aan de kloof die ontstaan is tussen de Nederlanders en de Nederlandse en de Nederlanders met een buitenlandse komaf? Ja, het allerbelangrijkste is het bestrijden van discriminatie en vooroordelen. En daar kunnen we allemaal aan bijdragen. Dus voor mij geldt dat ik niet kijk naar kleur. Ik kijk niet naar afkomst, ik kijk naar je toekomst, ik kijk niet wat je geloof is, maar naar wat je gedrag is. Ik kijk naar de bijdrage die je wil leveren aan deze samenleving. En dan is Nederland wel een bijzonder land. Waarbij aan de ene kant helaas er ook discriminatie is. Maar ik zei het eerder op een andere vraag. Als je doorknopt, kun je toch ook alles in het land bereiken. Marokkaanse, Turkse Nederlanders die de top van de samenleving bereiken. Hele mooie dingen doen. In de kunsten, in cultuur, in bedrijfsleven, in de politiek. Dus dat kan gelukkig ook in Nederland. En die twee kanten zitten eraan. Helaas ook discriminatie. Maar dat zul je vaker samenlevingen zien waar grote groepen van buiten naar binnen zijn gekomen. Ik zal die helpen bestrijden. Maar de deal die wij moeten sluiten, echt, is niet gaan kijken wat gaat nou de politiek doen. Ja, wij zorgen voor wetgeving, moeten handhaven. Maar alsjeblieft, het is wederkerig. Als jij geconfronteerd wordt als Facebook live sessie volgen op dit moment met discriminatie. Blijf doorknokken, geef niet op. En ik zal tot mijn laatste snik ervoor vechten dat je in dit land alle kansen krijgt die je nodig hebt. Lever je positieve bijdrage. Dankjewel, ik denk dat een mooie afsluiting van de avond is. Dank voor jullie deelname weer. Tot volgende keer.